Deze brief ga ik vandaag versturen in een grote open envelop. Het had misschien al lang moeten gebeuren. Het duurde, vandaag laat ik hem los. Ik zie jou nog altijd met ogen. Ik zie nog hoe je in de rolstoel zat. Elektrische, dat ging dit deur wel lukken. Het klukste. Iedereen die gaf al wat. De spaarkast, alles wat ik lees. Elk bedrag hoe de eigen het is. De biljartclub, de put. Verloren bij de schat. Elke cent in telde voor het wagentje van pap. Steeds meer jaren tussen nou en vroeger. Alleen zo dik als geër geweest. Verhaalt die deze laag hier in ogen. De foto. Iedereen was op zijn best. Met Kerstmis, toen dit is bedoeld. Niet te lang naar woord gezocht. Het allereerste idee. RKAVV. Geen woorden maar daden, onbekende namen. En ik bleef en ik schreef voor wat de deur deed. Geen woorden maar daden, alles dat kwam samen. Deze brief die ik schreef voor wat de deur deed.